Gaan ze. Ja, dag. We gooien ze in een zakje, knopen ze dicht. Ga je die poot even vast tegen de andere? Ja? Ga zo doen. Wel erin. Gefeliciteerd, jongen. Anders. Hey! Ja, jongen, kom op man. Die zou je toch wel in doen, of niet? Kijk, wat doet de grond dit? Hier gaat hij. Zo, zie je dat? Ah. Blote voet. Hier hadden de voelspieten. Hopla. Ja, oké. Doei. De goeie. Had je die nog niet vast? Ja, hij zit Nee, die moet goed vanuit dan. Ik kan even een doekje halen. Knoop erin. Oh, Ze scoren. Hoeveel had jij de Mark? Ik had er 21. Martijn had er 24. 44 kakkerlakken in 16 minuten. Kleine sprong. Gefeliciteerd, jongen.